Kom. Mos, ik weet het niet. Is dat wel veilig? Want wat als die ladder wegschuift? Ja, maar ik heb hem vast. Ja, wat als jij wegschuift? Ja, maar Dirk, ik ben in heel mijn leven nog nooit weggeschoven. Dat is alsof ik zuignappen heb. Ja, liever niet, Mos. Zie? Ik ben helemaal vastgezogen. Gelijk een badmat. Ja, liever niet, Mos. Dirk. Mos, laat het zijn. Ga ik op. Ja, maar Dirk, vertrouwt je me niet? Dat is geen kwestie van vertrouwen, Mos. Dat is gewoon een kwestie van gezond wantrouwen. Dirk vertrouwt Schmos niet. Ja, maar dat is verschrikkelijk, dat is waanzin. Dat is alsof die ene van de Beatles geen vertrouwen heeft in die andere van de Beatles. Oké, ik ken de Beatles niet zo goed. VTM. Je beleeft het hier.